Welkom bij Doch het van in dorp. JSCC dat het van een oor. De laatste uitsturing. De oude ronde weken hebben JSCC kenleert, de riekenskiertnis, het verenigingsleven. We hebben wat een leuk programma voor je. Mijn muziek, maar de uitslag van Schotse dribbeling. Verzelfde vraag van is het lukt, maar de grote truc van Dorka's. Maar is elke dag beginnen we met aan tafel actueel. Want morgen is de slachtenmarathon. En ik heb het wel gasten. Gebrig en Corien. Hoi, je is morgen de slachtenmarathon rennen, klopt dat? Ja. Morgen gaan we ervoor. Om 9 uur maar weer starten. En om 7 uur kan we ongeveer de bus pakken naar de start. En dan gaan we ervoor. Maar hoe volle ben je? We rennen maar z'n fjouwen. Want je hebt een wandelclubje, toch, in SCC? Ja, een periode toen ben we gewoon eens begonnen te keuren. En toen kwamen de eenden erbij en dan de oren erbij. En toen waren het de verste joen, op 10 september. En dan rennen we een kilometer of te zien. En dan na de tijd altijd een borrel. En dan bijpraten van wat we beleefd hebben. En dan werd het altijd behoorlijk let. Maar we hebben aardig conditie op die. Prachtig. Wat is je langste tocht als training? We lezen maar het Sukermaramroen. En dat is 32 kilometer. Dus dat lukt. Dus morgen zullen we het wel zitten. Dus kwam ben goed in Roen? Dus kwam ben goed in Roen. Ja, ruimklein mooi. Maar Pietie had toen mooi waar. Dus daar geven we voor. Corien. Doe stik mij morgen. Zin aan? Ja, zeker. Zin aan, ja. Heb je een leuke anekdote met je wandelclubje? Ja, nou, wij hebben lessen. Hier een mooi paard. Of Renske, een oorlid van de wandelclub, hier een mooi paard bedacht. Wij zouden terug het land. Nou, het paard wie nergens te zien. Dus het gras wie knibbelheeg. Stiekels onderwijs. En wie kwamen langs een pleets. En ja, daar wie een hoen loslippen. Nou, wie draaft weer slim. Maar het is goed gegaan. Dus wie kwamen weer heel tussen. Nou, dat wie wel, hier wel, lol aan mee. Ja, je hebt hier een gesprekstof voor de tredde held, zeg maar. Jazeker. En net gewond is daar, dus dat kwam goed. En we hebben altijd wel gesprekstof. Soms serieus, soms gaan we vreselijk protten willen. Ja, leuk. Het is ook wel makkelijk voor zelf om zo'n verse jongen te hebben om even bij te praten met elkaar. Ja, het is te jong. Nou, soms kun je wel, soms kun je net, maar dat jouwt net zo volle. Want is de ene net, dan is de andere wel. Nou, dat jouwt net zo volle. Kom klaar. Ja. Nou, hartstikke bedankt. Gebrig en Corien. En we schakelen over naar Regina. De grote vraag over Dorka's. Hoe zit het ermee? Ja, beste meesken. Het is Joertus laatste dag. Het wie een spannende week. We hebben een boel gwart verzameld, maar we binden nog net. We hebben nog een liedje jelloeken en die hebben we nog wel nodig. Die truc die moet nog vol. We hebben een vraag uitlijn, een opdracht voor 20 kronen. De wien van de week 2 brocht, maar wat komt hier? Fantastisch, wat is dit? Dit is allemaal douchefris voor de Ermelan namens Trekpleister. Hartelijk dank, wat mooi. En een krode. Ja, dat is wel een applausje waard. Dat is toch fantastisch. Hoi, hoe is het en van wie bist? Martine en Janneke, namens Jumbo, Lemmer, maar wij aanbieden damesverband en deodorant. Nou, dat is hartstikke geweldig. Yo, hallo Jumbo. Ik zag je weer een krode en er zit een tas in vol met wat is dit? Nou, ik ben van Zuiderriegen, verzorgingstehuis in Lemmer. En de bewoners van Lemmer die hebben heel veel verzamelen. En ik zal even het laten zien. Maandverband, douchefris en dergelijke. Nou ja, neem maar op, van alles. Dus alle bewoners in de Zuiderriegen die hebben een best dienen en die hebben dit sponsord. Prachtig, hartstikke mooi, dankjewel. Het is geweldig. Waar hebben we hier? Linda van de Voice. En Linda, wat heeft je? Wij hebben deodorant voor hem gescoord. Geweldig, prachtig. Breng het naar die truc. En hier is Marlies van de plaatselijke buurtsuper. Wat heb je hem mij nam? Nou, ik heb hier een pakketje en dat zit in de dozen. Nou. Alles, maandverband, schrijfartikelen, elastiekjes, deo, douchegel, van alles. Heel erg bedankt. Hartstikke fijn. Meesken, wat is dit mooi. Wij zijn Grutsk. Wij zijn Grutsk op JSTC. Wij zijn Grutsk op alle meesken die hier belangeloos naartoe komen. Die allemaal zeggen, wij doggen mij, wij doggen het voor een oor. Wat hij jou? Namens Kruidvat Lemmer heb ik tandenborstel, stampensta, elastiekjes, maandverband. Alles voor de Eermebeen.
Prachtig, hartstikke mooi. Dankjewel. Breng het grauw naar de truck daar. En hier komt alweer een grote Frieske trui aan. Klaas, wat heeft u al je bij die? Ik heb voor de veiling van de SC Heerenveen-jassen heb ik 14 jassen verkocht. En ik zit nu op zo'n 100 euro. Zo'n 100 euro had de jassen opleveren van SC Heerenveen. Fantastisch jongens van je inzet, hè? Hartstikke geweldig. Er is nog 1 jas te koop, dus meestal zet hem op. Oké, er is nog 1 jas te koop, meestal. Dus daar kun je hem nog op bieden. En al die krodes, die kan ik wel even nog zeggen. Die komen echt bij een bedrijf voort. Graafstra, die had 5 krodes, Jan. Ik moet even het papiertje erbij hebben. Schildersbedrijf Visser van Ameland, een krode, hartelijk dank. Jan Gort uit Lemmer, scheppen en fietsbanden. Jos de Boer uit Delfstrahuizen, 2 kroden. Welkoop in Lemmer, ek een krode. Jongens, het is allemaal prachtig. Er binnen meesken, er is een gezin die het ek 4 kroden inzamelen en ophellen en je bracht. Het is geweldig. Wat een medewerking. En ik heb er ook nog een restaurant te Brekken in Lemmer. Schenkt 50 euro en een dinercheck die straks verloten wordt van 50 euro. Bouwmatic in Emmeloord heeft nog 5 overal beschikbaar steld. Dus het is echt onvoorstelbaar. Ik ben er haast sprakeloos van. Ik denk wel dat we deze kennen. Wij wonen graag 150 verzwaringspakketten hebben. Die hebben ruim hellen. Er is zelf ook wat. Ik denk wel voor 300 pakketten. De 20 krodes. Ik denk dat 24 hebben. Het gaat hier mal. Of net, Dus, Johan? ik vind dat is meestal zeker een groot applaus van hemzelf en van JSTC, jongens. Hartstikke goed. En Dorcas, wij kunnen trots op wijzen, met z'n allen. Hartstikke bedankt. Regina rint nu naar Sibbelen voor de laatste vraag. Ja, Sibylle, kom hier. U is lids Peteke, de laatste. De oplossing van Juste, wat is dat? Jacco Stuyver en Beppe Geeske, die hebben zijn, het is een stiekenloeker en dat is hartstikke goed. Maar ze hebben de prijs net, want er zijn nog volle meer die dat rieden hebben, of die het wel wisten. En de uiteindelijke winnaar, dat is Henny Konst uit Akkerum. Henny Konst uit Akkerum. Jo had de worst woon en wij zwagen dat die worst bij jou komt. Heb ik nog een oorvoorwerp? Jazeker, Wiebe Klinsma, dat is iemand uit JSC. 3 generaties lang heeft zijn familie Smit West in JSC. En die heeft een heleboel ark. Een heleboel spul heeft hij. En ja, wat heeft hij nou mooi gebracht? Wie weet wat dit nou is? Meesken thuis. Zocht er even goed naar. Het komt op internet. Je kunt er nog bieden. En morgen maken we de winnaar bekend op internet. Dus je kunt er nog gewoon naar een oplossingsziekje mailen naar uw mailadres. En dan zorgen wij wel dat die worst bij jou komt. En die lotting, die is eerlijk. En dan gaan we terug. Of net, Sibylle? Wat hebben we nog meer, Joet? Ja, dus dat weet ik net wat er nou komt. Dat wist je ook misschien wel. Regina. Petra. Ik jij wat. Er gebeurt wat in het kraaiennest. Wat jij sto? Ik jaloert. Er komen boten aan. Ze hebben eens voen. Net alleen als Sinterklaas in de SCC vinden. Maar horen meesken ik. Het is toch een prachtig gezicht. Beste meesken. Van de boten. De Dorcas-truc die staat daar. Daar met die in. Die kun je in spul brengen. En daar komen ze aan. Het is een fantastisch plaatsje hier. Hoe de Tjoekomar bij JSTC. De hele haven leeg. En er komen alle weer huiswaarts. Grote zielskepen. Oude scootje liep het wel wat je krijgt bij komt. Wat een motorcruisers. intocht. Een speedboot leidt ertussen. Het is een zeer romantisch plaatsje. Wij zijn er... We winnen stil Soms ik nog van. veel hulpgoederen mee hebben. Of soms die al inleveren hebben. Ik denk het haast wel, hè. Maar dit is meer om het prachtig te laten hoe JSTC in Friesland leidt. Aan de A6, aan de grootste mar, de binnenmar van Friesland. Misschien komen die boten en ik wel even wet erin slaan. Of Oh ja, elektrisch. en dit sluit naadloos aan bij het filmpje wat je we nou zien laten. Sinds je schiet hier heen lof. De tijd stiet stil, we hebben geskocht. Rustig sjor ik over het wetter, nee geen plak liek het mij beter. Is waar is de beste kant.
Had je die katste wijn als je het niet? Dan moet je het water rennen. Nee, even serieus. Je gaat hier de strut uit, ga je rechts en dan ga je snel die kop richting Jouren. Ja, bedankt. Het komt wel goed. Gezien is Frieske lof en bloeien. Zeeluws langs mijn eide morgen gauw weggroeien. Welkom, waarom? Ik heb hier naast me staan de winnaars van het Schotse dribbelen. Gefeliciteerd! Selina de Jong en Sanne Terpstra. En je wint van wat? Hoe vond je het om mij te doen? Heel leuk. Leuk. Nou, daar ben ik heel blij om. En omdat je hem won hebben wij voor je een hele leuke Doch het voor in dorp taart. Ik zal hem even scanlitten aan de meesten. Een taart met Doch het voor in dorp erop. Ik hoop dat hem zo smijt zit. Denk het wel of net? Ja, zeker. Ik wil alle teams nog even bedanken die mij doen hebben. Het weer hartstikke leuk. En dan jou ik nou het weer oor aan Regina en Johan. Ja, dankjewel. Nou, ik denk de vrachtwijn is wel vol. We kunnen die meter die kunnen we wel op 100% zetten. Dat komt wel goed. Maar we hebben nog een paar oren-uitdagingen. Stefan en Jorrit, hartelijk welkom. Facebook, hoe liep het? We hebben de uitdaging, die hebben we helaas net hellen. We hebben 1240 likes. Op Facebook. Wauw, maar dat is toch 240 mensen die op Facebook naar jou hebben gezocht. Dat is toch geweldig. Maar je hebt wel een oorgoed. Ja, we hebben nog een bedrag van €400 voor Dorcas. En dat is toch echt geweldig, of net? Er zijn mensen die komen hier spontaan naartoe. En die zeggen, wij willen geld, Jan. Hinder is een liedse verkeping geweest. En zo hebben we nog wat geld extra erbij. En dan hebben we nog een veiling. Want op Menje ziet ons eerste talent aan tafel. En dat is die Tim Wieringa. En die hier een prachtige schilderij. Wie toen nog net helemaal oud nobel. Hij is erg mooi geworden, Tim. Ben je er trots op? Ja. Dat maak ik heus wel. Meestal je hem deze week, de komende weken nog op bij Marktplaats Bieren. Volgens mij het Marktplaats, JSTC-teamen of OCC.com, dan kom je in heel eind. En dan laten we jou zeker weten wat het opgeleverd heeft, teamen. Hartelijk dank, jongen. Ja, en dan ben we hier ook nog met Erwin van der Linden van Dorcas. Hartelijk welkom. Ja, dankjewel Regina. Wat is jouw eerste reactie? Nou, de eerste. Ik heb al zo vaak gereageerd. Ik vind het fantastisch. Ik heb enorm genoten afgelopen week van wat jullie gedaan hebben. Heel veel verschillende hulpgoederen. De truck is vol. Echt helemaal vol. Ik vind het fantastisch. En jullie gaan ervoor zorgen dat deze truck die komt op de juiste plaats terecht. De goederen komen op de juiste plaats terecht. Ja, de truck gaat naar ons hoofdkantoor in Landijk. Daar houden we hem helemaal leeg. Dan gaan we alles sorteren. En dan gaat alles op transport naar de allerarmsten. Naar de mensen die het echt nodig hebben. Voor wie jullie het uiteindelijk gedaan hebben ook. Oké, en dan hebben we nu ook nog de ballonvaart voor de Dorcas-truck. Johan, kun je me helpen? Jazeker. Alle mensen die iets hebben ingeleverd, Henk Kleen of God of wat dan ook, die kunnen een kaartje invullen. En die kunnen een ballonvaart winnen. En we zullen nu live in de uitsturing vertellen waar de ballonvaarten won. En wie gaat dat doen, Regina? Jij. En waar hebben we hier? Nou, u kan wel even graaien. Ja. Jazeker. Ja, niet kijken. Nee, niet kijken. Prima, nou, zo is wel goed, zo is wel goed. Pak die maar. Ja hoor, ja. De winnaar van de ballonvaart is G. Hettinga Witteveen uit Stiens. Dus helemaal uit het noorden weer. Dat is toch, wat een bereik had dit programma. Dat is toch fantastisch? Applaus, hartstikke mooi. En dan hebben we nog een extra prijs. Dat is een dinercheck van €50. Dus die mag je er ook nog uitvissen. Nee, niet kijken, eerlijk doen. Oké. Hartelijk dank. En die gaat naar mevrouw of meneer SP Winia op de Orion te Lemmer. Dus wij zorgen ervoor dat de dinercheck daar van restaurant De Brekken komt. En we gaan nu terug met de muziek. Ik dacht
Don't you think I know? Don't you think I try to change? Don't you think I want to be me? Don't you think I want to know you? Don't you think I need you? I know I need you. I know you can change my life. I know I need you, but I don't know how to find you. That's why you don't have to change yourself. That's why you will find me. Just call my name and I will come to you. That's why you don't have to change yourself. That's why you will find me. Just call my name and I will come to you. De band Veritas Infinita met zelfs skreunende nummer Why. De band komt uit Yesterday. Dat weet dan alweer haast. Wat ik nog even zeggen moet, dat is dat het voor u teruggaat. Op 29 juni is in Yesterday het Fries kampioenschap Spiekerbroek hingen. Voor alle mensen die het vroeger op een Ebenezer op Squala zitten hebben. In september is er een reunie. Zorg even op een website, dan kun je hem direct nog even, misschien het daar, voor leerling en voor leerkrachten. Bedankt sowieso Omroep Friesland voor de fantastische samenwerking. Helemaal geweldig. Wij zijn groeid. Bedankt het publiek. Bedankt alle vrijwilligers. Bedankt de regiegroep. En alle mensen die hier hun gewerking aan mij hebben. Dragen wij nou het stokje oer aan Koudem. Maar troch autopech is Koudem net eraan toch al om zich hier te melden. En wij zorgen ervoor dat deze stok oerdroegen wordt aan Koudem. Ga ja, alsjeblieft. En ik hoop dat hun liekevolle willen hebben en plezier om dit te mij te zien dan dat wij dat gewoon hebben. Ja. Helemaal goed. Dan gaan wij er nou uit met Us kent Us. De campinggasten. Voorbij. Daan? Ja? Ik had nog één vraag aan jij. Nou, voor de tweede mij, Mick. Hast du de uitsturingssjoen van Dochit voor die dwarp? Nee, dat wel dan. Dat weer toch live? Ja, ik hou het zoen bij uitsturing mist. Dat ik daar net aan tocht ha. De hele uitsturing dwarret een heel horen. Ik denk dat wij maar 1 minuut in beeld west ha. Kwart, hè? Ah, dat is meestal een tijd, Miek. De mooiste momenten door je het kwartst. Liek als een doelpunt bij het voetbalje. Correct. De bal leidt nog maar krek tussen de pjellen, of het is alweer voorbij. Vuurwerk, knal, voorbij. Oer en uitja. Dat haal ik echt altijd bij mijn hichtepunt. En do? Oh, houd de oor op, Bern. Mijn hichtepunt is net nog het eind begonnen, of het is alweer oor en uit. Dan is in jouw oor kou om, Daan. Een jaloeren? Door het soks bij dij een jaloeren? Ja, ik hou altijd van die liedjes. Klein, maar fijn. Het is maar komsel dat ze 2 oren dorje. Ja, en wij proosten op dit grote succes. We jou alvast eventjes Jan het zijn. Doch de klep maar dicht. Ze kunnen rieden. Hij is vol. 50 kuub hulpgoederen. Het is werkelijk fantastisch. We rijden er net over uitpraat. Maar wat hebben we er zelf ook van genoten? Nog net. Het wordt toch fantastisch om dit programma te mij zien. Ik wil ook alle Amelanders nog even speciaal bedanken die hij samen leeft. Op een veerboot hun ze er soms nog hoor. Wij zorgen net naar het EK. Wij zorgen naar Peter en Regina. Wij proosten op Jester C en op Dorcas. En dat uitsluiting van een prachtige weekend. Proost. Het is fantastisch. Okay. En meesken, als je hem denkt dat Jester C, dat is zo mooi. Kom bij Uusdel. Beziek Jester C, want daarvoor hebben we dien. Doch het voor die dwarp, doch het ek voor Noor. 29 juni, Spiekerbroek Hingen, Jester C.
En als je nog donateur willen van Dorcas, dan kan dat ik. Websites ze binnen te hoer. En doe dat, want het is een fantastische organisatie. Wij hebben het prachtig gevonden om dit voor hun te doen. Bedankt. Ontjen.